Van harte welkom, vastelovend vrienden en vriendinnen. Leuk dat je kijkt naar deze speciaal en bijzondere aflevering van Doorgonverweer. Het is namelijk precies 11 jaar geleden dat dit programma begon. En het idee daarvoor ontstond eigenlijk nadat het programma vastelovend samen bij de Wierterhoes op stopje en wij bij Wierde FM gelijk zachten. Ja, een vastelovend programma dat mocht niet ontbreken in het Wierterland, dus daar moeten we iets mee doen. Na een paar bijeenkomsten, het uitwisselen van ideeën, toen ontstond er een compleet nieuw vastelovend concept. Maar één vraag was nog niet ingevuld. Wie gaan we dat programma nemen? Het is uiteindelijk vernoemd naar een Wierter vastelovend liedje, Doorgonverweer. Een zin die door verenigingen, maar ook door vastelovendveerders direct wordt gezegd als er een vastelovend festiviteit op de planning staat. Het programma was in het eerste jaar eigenlijk alleen op de radio te huren. Het jaar erop hebben we er webcams bij gezet. En eigenlijk zagen we toen direct, we moeten dit volledig op de televisie gaan uitzenden. En met succes, want het programma is in de loop der jaren echt uitgegroeid tot een populaire vastelovend talkshow. In de uitzending van vandaag kijk ik samen met u terug op 11 jaar Doorgonverweer. Dat doen we met beeldje uit ons archief. En ik moet er eerlijk bij zeggen, die zijn wat beperkt. We hebben namelijk in het verleden samengewerkt met een mediapartner. En daardoor hebben we niet alles meer in ons eigen archief zitten. Maar daardoor is het zeker niet minder schoon om door naar terug te kijken. Ik kijk niet alleen terug op 11 jaar Doorgonverweer, maar leg ook diverse onderwerpen voor aan 2 gasten die vandaag bij mij in de studio zijn. Maar voor ik met mijn eerste gast van vandaag in gesprek ga, kijken we eerst terug naar een compilatie van interviews die ik in de studio heb gehad met de hoogheden van vastelovendverenigingen uit de regio. Nou ja, ik ken Patrick natuurlijk al jaren. Ik zit er zelf ook al jaren bij, sinds 2012 in de vereniging dan, gewoon als grootslid. En ja, ik was zo zortig weer op stap geweest, weer gebundelijk. En ja, zondag vroeg hij mij dat gewoon van... hij zei eerst van Jenny, ik zei ja, zullen we dit zo gek doen? Toen had ik allemaal vermoeden, dus ik zei, ja, wat bedoelt ze met gek doen? En toen vroeg hij dus of ik prinses wil worden en toen heb ik natuurlijk ja gezegd. En na een lange en waarschijnlijk denk ik ook korte nachtvel is onze stadsprins in ieder geval hier bij Doorgonverweer. Ja, het was een, zoals wij dat zeggen bij Moerenpartage, een waardeloze nacht met betrekking tot het slopen. Joh. Weinig geslopen, waardeloos. Ja, maar dat zijn meestal wel ook de leukste momenten dan ook. Ja, dat is, ik zag het gisteravond al tegen een paar mensen in de foyer die me feliciteerden. Die vroegen van, ja, wat vul je dan? Ik zeg, ik vul hindervel van mijn kop tot aan mijn tenen. Dus dat is het chicste gevoel wat ik eens hebben. Laten we eens even terugkomen, film nou echt heel wat weken terug. Want ja, er kun je een moment dan weer eens gevraagd. Wie is dan een beetje gegangen? Dat kan ik je vertellen. Ik werd gebeld door Mark Bouwmans. En die belde me op van, Phil, wil je in de jury komen van het Liedjesfestival van de Rogstekers? Ik zeg, ja, dat wil ik best doen. Maar ik was al in twijfel. Ik denk dat Liedjesfestival, ik denk dat volgens mij is dat er überhaupt nog. Ik was me nog aan het denken. Dus ik ga wel een klein beetje argwaan, want volgens mij probeert ze me goed anders te vertellen. Maar goed geluivig, echt terecht. Ik zit een avondje aan tafel, kreeg een tasje koffie en hij zag nog aan de telefoon van, dan nu gaan nog 2 mensen uit die in die commissie zitten van het Liedjesfestival. Dus Peter Willems en Stefan Jacobs die sloten zich ook aan. En ik meen je dat 2 mannen waren van het Liedjesfestival. Dus we zitten met z'n veren een tasje koffie te drinken. En toen kwam de vraag van Phil, wil je ook iets gaan presenteren met het Liedjesfestival of bij het Liedjesfestival? Ik denk, wat moet ik toch gaan presenteren, een jurylid? Dus ik ga nog steeds niks door, totdat in één keer, om een lang verhaal kort te maken, in één keer komt die vraag, wil je prins worden van Stadsvastelovendvereniging Droogstekers? En toen voelde ik me net wie Badrari in een boksring, dat kan ik je vertellen. Ik ging alle kanten en ik hield me ook een half minuut stil. Ja. Ik laaide van oer tot oer. Eerst even vragen wie het met ik is, want je had gisteren een vies gehad en vrijdag ook. Ja, het gaat bijzonder goed, moet ik zeggen. Ja, nou, je ziet er, gaat je lang ook in de douche gestaan dingen, of niet? Ja, dat hij toch wel even moeten deuren, joh. En toen moest je de camera aanzetten? Ja, absoluut. Ja, nee, oké. En niet te weren, hè? En niet te weren, natuurlijk. En Björg, van Vrug is ook laat geworden. Ja, heel laat. Wie laat loog je erin? 1:15 s'nachts. Zo. En toen loog ik er natuurlijk al lang in, dat snap je wel, hè? En ik Tuurlijk, Dave. Tuurlijk. En ik ga wakker om 5:10. Nou. Ja, we moeten denk ik even terug naar een aantal maanden geleden, Westie en Veerle. Want er is een moment gekomen, zie je gevraagd natuurlijk prins en vooral ook natuurlijk prinses te worden. En ik ben eigenlijk heel benieuwd wie dat gegaan is. Ja, ik ging op 28 september getrouwd met Bonnie. En dan kwamen die van de Verkscup, die kwamen op 12 september om mij vragen. Dus 2 weken van tevoren. Of ik toen nog niet zat dan in de kop eigenlijk. En die kwamen, dat was Leon Trui en John Koppen. En die hadden me gezegd, we komen langs, want de papa is ook prins geweest, nu de 4 minuutjes bij de Verkscup. We willen een boek maken met anekdotes over oud-prinsen. Dus we zijn op zoek naar een paar sappige verhalen. Ik zeg, ja, dan kort maar langs, wij niet.
Ja, je was afgesproken aan het bronsgenavond kwamen ze langs. Waren ze dan een beetje allemaal eromheen aan het draaien en een beetje aan het cijferen net. En op een gegeven moment had hij zijn envelop en zo dan de vragenlijst in voor het interview. Dat vond ik wel een beetje raar natuurlijk, want als je een vragenlijst had, kun je ook toegeven voor je een envelop te geven. Toch? Of nee? Ja. Dan begint er eerst wat Ja, precies. te beuren natuurlijk. En er was ook een vrij dun blaadje. Dus je maakte die envelop open. Er stond dan een opstelling, een voetbalopstelling stond erin. En er stond mijn naam stond in de goal. Want ik ben altijd keeper geweest. En er stond Wesley de eerste in de goal en de rest waren allemaal die andere oud-prinsen. En er stond onderaan wil je als een oude prins weer van de Werkscup. Ja, dat was in de gang jaar natuurlijk. Ja, maar dan was ik even lekker dan 2 weken van tevoren. Voordat je... 2 weken voor de bruiloft, ja. Ja. Dus dat kost er nog wel even bij. Dat kost nog even bij, ja. Ja, en voor velen verdicht moet het helemaal schoon zijn. Want ja, vorig jaar die pap natuurlijk de prins. En nu ging het 4 schoen verder. Ja. Is het ook bij dik in september geweest dat ze zijn gekomen? Nee, in oktober. In oktober, dus ietsjes later. En wist ik nog wie dat ze dich gevraagd hebben? Ja. Ze wilden wat weten voor de huppelpupjes. Want ik heb bij de huppelpupjes gezeten. En dat wou je ze beginnen bij de Verkenscup. En toen kreeg ik allemaal gekke klieren aan. En toen kreeg ik deze mantel en mijn kus in de hang. En toen vroeg ze het. Ja, en toen was die antwoord gelijk. Yes, kom maar doen. Ja, goed gelijk natuurlijk. En pap natuurlijk ook blij, hè? En denk je, ik heb dat viesje nog een beetje door. Ja. Lekker inderdaad. Een jubileumuitzending kan niet zonder gasten uit de regio. Samen met hun kijk ik dan terug ook op 11 jaar Dogonverweer. En kalf in natuurlijk over de Vastelovens. Bij mij in de studio de eerste gast van vandaag. En die komt uit Nieuwiert van Vastelovensvereniging De Pinmakers. Ton van den Hurk. Ton, welkom. Goedenavond. Ton, eerst een vraag. Want ik zag dat je groot voorziet bij De Pinmakers. Ja, Wat is dat precies? Dat is een eretitel. Voor het vorst. Pinmakers hebben al een erevorst die al lang gehad, was Jaap Kaan. En ik heb het toen van Jaap overgenomen. Heb dat 12 jaar gedaan. En toen heeft de vereniging besloten omdat ze al een erevorst hadden, om mij als Schoegatvorst te betitelen. Ja. Maar feit is dat ik ben een eretitel namens de vereniging. Ja, dus eigenlijk gebeurt iedereen de vorst is gewoon een soort van erevorst. Alleen omdat Ja, ze nee. wil je dus een andere titel geven. Nee, niet iedere vorst met iedere vorst. Dat is echt, er moet echt de hele vergadering moet je overeind zijn aan de vereniging. Want we hebben tussen mijn vorstschap en van de vorst nu, er zijn nog 2 man vorst tussenin geweest. En Jacques van Belzen en Ron Kums, maar die zijn niet benoemd. Die hebben dat elke jaar gedaan en die zijn hier als erevorst benoemd, Nee, zeg maar. nee, die hebben dus niet zo lang gedaan als dat je het hebt gedaan. Nee. Jacques van Belzen heeft 7 jaar gedaan en Ron Kums 2 jaar. Ja, oké. Nou ja, hartstikke welkom in ieder geval bij deze speciale uitzending. Ik zeg al, 11 jaar Dogonverweer, dat is absoluut niet mis. Veel verenigingen uit Wiert, Nieuwiert, maar ook uit de Boeteneeën, die zijn hier natuurlijk bij mij geweest. Wie kijkt jij er nu tegenaan als een programma als dit? Wie belangrijk is dat voor onder andere een vereniging? Nou, ik denk dat dat heel belangrijk is. Want je ziet er nu 11 jaar, hè, dus dat is nog mijn voorschap. Hè. Ik ben tot 2009 gevorst geweest en zie je dan een beetje in 2011 begonnen. Maar ik ben het ook regelmatig gaan bekijken. En dat is eigenlijk steeds vaker, want ja, het is toch een goed platform voor alle verenigingen uit de regio. Om zich toch kenbaar te maken, om toch een breder publiek te bereiken. Door ook een agenda bijvoorbeeld bekendje maken en dat bekendje maken wordt. En dat ze zelf in je praatje en een verhaal kunnen komen vertellen over het programma en nu allemaal maar op. Want ik vind dat ook heel belangrijk voor de Vastelovens. Dat vooral het lokale, dat ieder zijn eigen dingen behoudt. Dat is wel heel belangrijk, denk ik. In ieder dorp of in ieder stad. Maar dat je toch probeert om bij je eigen dingen te blijven, waar je zelf organiseert. En, ja, wel, ik denk dat daar gaan we weer door een flinke bijdrage aan heeft gelezen voor al de verenigingen. Ja, en het schoon is natuurlijk dat er meer dan 15 verenigingen ook hier in de regio zijn. Het zijn er volgens mij inmiddels uit de kop even 18 met 2 nieuwe verenigingen erbij. Dus dat is niet mis. Dus niet alleen die verenigingen komen, maar ook onderwerpen komen natuurlijk aan bod. En dat is natuurlijk ook belangrijk. Het draait niet alleen natuurlijk om de verenigingen, want Vastelovens is meer. Het draait helemaal om de Vastelovens natuurlijk. Hè, met alles wat er aan hinkt en er meer hinkt. Ja. En de muziek en nu allemaal maar op. Dus eigenlijk zijn we wel op een schoolmoment begonnen, want jij was voorstavond. Daardoor had je dus wel wat meer tijd ook om naar het programma te kunnen kijken. Ja, dat klopt wel. Ja. Ook af en toe opnemen en dan terugkijken? Of? Nee, opnemen doen we niet zo gauw. Meestal dan wel eens terugkijken, dat kan nog wel.
Ja, dan kijk je natuurlijk, want dan kun je altijd wel eens in de keer dat je het net niet kunt kijken. Ja. En we zitten ook in het vastelovenseizoen. Maar ja, nu heb ik dus wel wat meer. Kijk, ik heb het ook een jaar of 8 een beetje van de zeekant kunnen bekijken. Want ik ben 8 jaar nog beheerder geweest van het gemeenschapsbestuurs in Nederland van de Pinnenhof. En toen stond de vastelovend eigenlijk een beetje aan de kant. Want ja, met de evenementen moest ik dan als beheerder dus werken. Ja. Dus dan heb ik het ook eens een keer van de andere kant kunnen bekijken eigenlijk. Ja. Dus toen stonden mijn werkzaamheden ook een beetje op een liegerpitje wat de vereniging betreft. Eigenlijk. Maar dat maakt het wel schoon, denk ik, de hele mix. Ja, natuurlijk. Dan kreeg je dus even, ik heb altijd in het bestuur gezeten. Ja, toen ben ik goed het bestuur gegaan, omdat ik die functie ging bekleiden. Ja, dat kun je allemaal niet, dat ging niet. Want ik maakte ook financiële afspraken met de vereniging over de evenementen en nu maar op. Dus ja, dus dat combineert zich dan niet. Dus dat moet je niet willen, dat moet je zuiver willen nooien. Dus dan heb ik ook gezegd, terug het bestuur. En dan zie je van, ik blijf altijd andere spandiensten doen of voor de werkgroep of nu maar op. Maar je kunt altijd beroep op me doen. Maar even wat rustiger. Ja. Ja. Wie dat heb je nu gehuurd, zeg maar, in die jaren dat je geen vorst meer was? Van, hey, wij mogen nog door gewoon weer herkomen. Heb je het geregeld opgevangen? Ja, zeker. Want onze huidige vorst is ook al 1 of 2 keer denk ik bij in het programma geweest. Klopt. Dus dat duurt je regelmatig. Ja, ik weet zelfs nog dat ik hem uitgenuurd, want er waren op dat moment verschillende nieuwe vorsten. De Beersterbolle had een nieuwe vorst, dat was mijn pap. De Brugwachters zijn een nieuwe vorst. Ja, jij had een nieuwe vorst en die hebben toen fijn allemaal bij elkaar ook aan tafel gezet. Daar hebben we volgens mij ook een fragment van zitten in deze uitzending. Ja. Dus dat is altijd leuk om met terug te huren. Hey Ton, ik heb een aantal vastelovendstellingen die je wil voorleggen. Ja. En nu is het eigenlijk de bedoeling dat ik die stellingen ik voorleg en je mag in eerste instantie alleen maar ja of nee zeggen. En als we die gedaan hebben, zijn er 4 in totaal. Mocht jij er een uitkiezen hoe we iets dieper op in kunnen gaan. Ik wil er zelf ook nog geen een uitkiezen en mits er nog een beetje tijd voor over is, zullen we nog een derde aan bod kunnen pakken. Zal gelijk met de eerste aftrappen. Dat is misschien wel een goeie ook voor rugvinger. De vorst moet ook de voorzitter zijn van een vasteloonvereniging. Nee. Nee, oké. De tweede. De vastelovend is te veel veranderd. Nee. Wat ze op de 11e van de 11e een remuntje kennen, dat kan hij ook. Zou je wel kunnen, maar nee. Bijzonder tot nooit nog alleen maar nee. Stelling 4. Vastelovend is de stress en de zorg vergeten. Ja. Kijk, dat we de eerste ja. Dan de laatste. Plastic bekers in een café en op een straat, dat is beter als glas. Ja, maar. Oeh, daar zit toch een mer aan. Ja, oké. Ja, maar. Oké, goed. Dan gaan we er misschien op terugkomen. Ik heb er 4 voorgelegd. Welke zou je keer toe willen lichten en dieper op in willen gaan? Welke zou je toch van pakken? Ja, jij mocht de keuze maken. Ik ben de 1. 1. Dus de vorst moet ook de voorzitter van de vereniging zijn. En dan zou jij op nee. Waarom? Nou, ik vind dat je tegenwoordig wie de organisatie is, hoeveel in de vastelovend denk ik dat dat een taak is, maar dat niet samengaat. Dat zijn 2 te zware taken om die bijeen te voegen, om dat gewoon te doen. Kijk, in het verleden is dat bij ons in de vereniging ook altijd geweest, dat Jaap Kaan was vorst, maar dat was ook tevens de voorzitter. Maar je ziet dan door de jaren heen en door de evenementen, er komen evenementen bij, het wordt allemaal veel strakker geregisseerd, er komen werkgroepen voor ieder evenement. En dan kun je als vorst zien en als voorzitter samen, dat is gewoon veel te veel. Dat overzicht raakt kwijt, wil je zeggen. In mijn ogen kun je die functies niet allebei naar 100% uitvoeren. Dat gaat gewoon niet. En de vorst die vooral in de vastelovend, dit is een hang helemaal vol aan alles wat er gewoon meer ringt. Boete dat voorzitterschap. Ja, dus jij denkt wel als dat zeg maar niet gecombineerd wordt, dat meer rust creëert voor de vorst. Daar ben ik van overtuigd. Ja. Maar wie kijkt je er dan tegenaan dat sommige verenigingen er toch verkiezen om dat te hanteren? Ja, daar zullen de jurieën voor hebben en die zullen daarvoor verkiezen. Ik zou er niet voor zien. Nee. Want volgens mij is dat in Wier ook zo'n beetje de traditie. Dat de vorst ook de voorzitter is van de vereniging. Ja, ik weet niet specifiek van alle verenigingen, maar veel verenigingen die hanteren dat. Ik weet dat de Rogstekers dat doen, ik weet dat de Werkschap dat ook doen. Volgens mij is het ook zo bij de Beersterbolle, tenminste wie dat pap daar vorst was hij ook tevens de voorzitter. Maar ik weet bijvoorbeeld dat bij de piepkukjes in Dins, daar is het
wel zo dat het gesplitst is. Want daar je Mark Bielen die de Dat voorzitter is is nu ook en de gesplitst, andere is Ja. voor de voorzitter. Maar dat was in het verleden, weet dat Frans Heijnen vorst was hij volgens mij ook tevens de voorzitter. Ja. In het verleden. Dus het verleden worden wel meer die er daarmee tegenwoordig denk ik dat dat toch wel wat minder is. En alleen inderdaad, zo wie de Rokste is dat volgens mij altijd zo geweest. Ja. Ja, die zullen er een rever hebben om dat zo te doen. En zou je die dan misschien wat meer aan een traditie vast willen houden? Ik denk het wel. Dat dat er gewoon ook een met is te hij als het maken ware de sceptersbijtje. Ja, ik denk dat dat ook wel met te maken heeft misschien. Maar ja. Ja. Maar jij denkt dus echt dat het beter is om het gewoon, en zeker in de titel hoe we nu in zitten, om het te splitsen? Zul je wel mijn voorkeur hebben, joh. Zeker. Oké. Nou, dat is toch leuk om het over te hebben. Jij zag bij stelling 3, waar ze op de 11e van de 11e in Remuntje kennen voor je oog, zei je nee. Nee, want waarom zou je elkaar allemaal nog gaan liggen apen? Wat een remuntje, goed, dat was hier in Maastricht, nou, dat is ook een stukje traditie natuurlijk. En je ziet je ook, het trekt heel veel mensen aan en het is de hier en daar is er hartstikke druk. Want ik geloof dat er iets van 13.500 man wonen in Remuntje. En dat is een groot evenement en dan vroeg ik me af, ja, moet je dat gaan kopiëren en proberen naar eigen, ik heb het dan over een nieuwjaar, Ja. Nou, ik zou dat niet voorzien. Ten eerste is dat veel te groot. Want ik vind, wat ik in het begin zag, wat ik belangrijk vind, is dat iedere vastenavondvereniging moet vooral zijn eigen waardes behoren in zijn eigen dorp. Zijn eigen evenementen die ze opzetten, die traditie die moet je een beetje vast in te houden, vind ik. Ja. En niet naar die grote festivals en allemaal maar de artiesten inhuren, meestal ook deurartiesten. Terwijl je in het dorp aan een liedjesavondje of een liedjesfestival, blijkt dat er een hoog talent zit en maak je ook een broek van. Ja. Geef financieel minder uit. En ik zeg altijd zo, dan kun je geen maand minder door en dan wordt er ook geen minder door gedronken. Als je dan nog eens een bekende artiest neerzet of een plaatselijke als de sfeer geworden is en dat evenement draait en dat leuk, dan gaat je mensen binnen. Dan blijft je sfeer er ook net zo goed als dat iemand zijn hangen en optreedt. Ja. Is er voor u gevoel dan ook, ik weet niet of hij het natuurlijk opvangt van mensen, maar dat die behoefte er ook niet is in Nieuwwiert om zoiets te hebben? Nee, ik geloof dat niet. Kijk, meestal wordt met de vastenoven of bijvoorbeeld met het prinsengroepen of zo, dan wordt ze wel 1 of 2 boete deurs, nu heb ik het aan, boete de deur met een artiest ingehuurd. Oké, dat is dan wel prima. Maar voor de 3, 4 artiesten neer te gaan zetten, wie speelt het span en de todden zeggen, neem ze allemaal maar op, die uit dat liedjes gebeuren komen. Ja, het zijn allemaal kusten en het moet toch allemaal eerst vanaf komen. Dus, en ja, in mijn ogen heeft er geen meerwaarde. Nee. Nee. Oké, nou ja, duidelijk. Tot slot, Ton, want ik wil hem natuurlijk ook een beetje gewoon afronden. Maar ik vond hem ook bijzonder net. Plastic bekers in een café en op een stroot is beter als glaas. Want dat is natuurlijk wel eens hoe we tegenwoordig met zitten. Ja, dat is zo. Maar kijk, qua veiligheid is dat zeker zo. Maar er zijn toch heel veel mensen die geluiden huur ik altijd. Het drinkt niet zo fijn uit zo'n beker als dat je uit een glaas drinkt. Nee, ik vind het zelf ook. Ja. Daar ben ik ook heel eerlijk in. Kijk, maar qua veiligheid zal dat zeker, en misschien zal het in de toekomst ook wel zeker gewoon gebeuren. Ja. Denk ik dan zo. Ja. Want zeker ook, want zeker wat de jeugd betreft. En de jeugd, ja goed, die zien het dan misschien wel wat meer gewend als sfeer van de festivals die ze allemaal bezoeken. Dat is natuurlijk het glaasje malteboe. En ik denk dat dit er misschien minder moeite mee hebben als een beetje de oren overal, liet me zo. Maar ja goed, de jeugd in de toekomst is hopen ook dat die mogen komen en blijven komen. Maar dat hebben we ook gelukkig gezien met de Sprinsenbal, met de opening van de 11 van de 11e. Dat er toch vrij veel jeugd weer aanwezig was. Ja. Dus dat is wel een beetje een opsteker voor de toekomst van de vastenavond, denk ik. Ja. En dan komen we dus ook zien dat dit nog in de toekomst verder gaat brengen. Ik denk het wel, maar zul je op een gegeven moment qua veiligheid zal er van nu aan dat toch gewoon gebeuren dat ze zeggen het kan niet meer boeten zonder bekers. Dan zal dat moeten. Ja. Dan zul je het op neer moeten leggen. We gaan het zien. En dan zullen ze er ook wel aan winnen ook, denk ik. Ja, dat denk ik ook wel. Ja. We gaan het zien. Nou, Ton, hartstikke chic dat je hier was. Dat allereerst. En heel leuk om eens een keer op ander vlak, zeg maar, een keer de vastenavond een beetje aan het licht te brengen. Ja. Dankjewel. Graag gedaan. In de afgelopen 11 jaar zijn er veel verschillende vastenavondsactiviteiten voorbij gekomen in de Gonverweer.
Het programma is dan ook een platform voor onder andere vastelandverenigingen die een van de activiteiten die ze organiseren ter aandacht kunnen brengen. Maar ja, er zijn zo ontiegelijk veel activiteiten dat ze natuurlijk niet allemaal in de live uitzendingen voorbij kunnen komen. Daarom hebben we iedere week een vastelovensagenda in de Gonverweer zitten. Wie we er met begosten op de televisieuitzendingen was het collega Joost Molenaars die iedere week vertelde wat is er te doen in de regio. Maar Jo die gaf op een gegeven moment aan dat hij ging stoppen en toen moest ik op zoek naar een vervanger. Maar ja, vervangster in dit geval. Saskia Meulen die kwam bij het de Gonverweer team en die pakte de agenda op. En wie ze dat deed, dat gooi je nou zien. Goedemiddag allemaal. Heb je nou wel zin in de vasteloving? Dan kun je vanmiddag al terecht bij Café de Hermenee. In samenwerking met Kapel Grootgemoot is door de nieuwe editie van het Daakteraaf 2.0 terug naar de Wierterhoeds. De deur is open vanaf 3:30 en het begint om 4:00. Tot ongeveer 8 uur zijn er optredens van onder andere Grootgemoot, de Harry Schuppers, Moerenpetazie en de Broodsbroeders. Overal zijn er ook weer bonte oventje gooien. In Nieuwiert bij de Pinmakers zijn de bonte oventje ook weer begonnen. Er zijn weer 5 oventjesvoorstellingen op 19 en 20 januari en ook op 25, 26 en 27 januari. Er is ook 1 middagvoorstelling op zondag 21 januari. Allemaal in de Pinhof. De aanvang is om 7:50 en 's middags om 11:50. Kaarten kosten €11 en voor verkooppunten kun je kijken op de site van de Pinmakers. En gaat je al gehuurd, ook voor de Verkenscup bonteoventjes zijn nog keertjes, maar niet zo heel veel meer. Op de donderdag 2 februari zijn de keertjes €5 en vrijdag en zaterdag 3 en 4 februari kosten ze €9. Kijk je even op de site van de Verkenscup voor de verkooppunten. VV de Harry Schuppers houdt op 18 februari het Limburgs Artiestengala. Keertjes daarvoor zijn €15 en er zijn optredens van onder andere W3 en Fabrizio. Wil je dan nog her? Gooi je even gauw op de site kijken of er nog keertjes te krijgen zijn, want op is op. Ook op zaterdag 15 februari is de receptie van landheer Dennis en jeugdhoogheid Joris van de Schuipkes. Je zit welkom om ze te komen feliciteren in gemeenschapshuis Groenewoud vanaf 11:05. Op vrijdag 21 februari organiseren de dames van Geinebongel een nauw ludiek evenement. Het eerste Wierter Songfestival. Iedereen mag meedoen. Kun je een schoon act neerzetten, schrijf je dan nou in en begin te oefenen. Inschrijven kan via geinebongel@gmail.com. Wil je nog keer meedoen met de grote Rockstekersoptocht en heb je je nog niet ingeschreven? Dan kun je dat, mits het niet met een grote of kleine wagen is, nog doen tot donderdag 31 januari. Kijk je even op de site van de Rockstekers voor het inschrijfformulier. Op zaterdag 2 februari kunnen de Wichterkesfeesten bij de Bokkerijers van Tungeler. Dat is op de Kindjerosmiddag. Het is vanaf 2:30 tot 4:00 in accommodatie Kimpenveld. Heb je al zin in de vastelovens gekregen, dan kun je vanmiddag al terecht bij Café de Hermenee. Want daar is een nieuwe editie van het Daakteraaf 2.0. De deur is om 3:00 al open en het programma begint van 8:30 tot 8:30. En er zijn optredens van Kapel Grootgemoot, Hermenee van X, de Harry Schuppers en de Broodsbroeders. Je kunt ook vanmiddag nog naar de prinsenreceptie bij de Pinmakers in Nieuwiert. Voor het jeugdprinspaar Prins Jurren de Eerste en zijn prinses Lizzie. Je kunt je feliciteren van 11:02 tot 11:04 in de Pinnenhof aan de Kapelleniestraat. Heb je nou ook iets voor in onze agenda? Dan mag je dat mailen naar dgvw@wiertfm.nl. Muziek is onlosmakelijk verbonden met de vastelovens. Ik zeg wel eens, het is hele goede smeerolie die zeker niet mag ontbreken. In de afgelopen 11 jaar is er in de Gonverweer ook heel wat vastelovend muziek voorbij gekomen. In de eerste 2 jaar startte wij de muziek vanuit de radiostudio in. En wie het programma volledig naar de televisie ging, toen gingen we hier in de studio werken met live muziek. En eerlijk is eerlijk, dat gaf het programma natuurlijk weer net iets extra's. Diverse lokale artiesten, bekend, ook aanstormend talent, maar ook zeker artiesten uit de hele provincie, die vroegen om hier naar de studio te komen. En er zijn in al die jaren heel veel artiesten heen geweest. Het liedje is ook wat dat betreft te lang om te benoemen, maar ik kan ook zeggen dat ik hartstikke groots ben op iedereen die in de afgelopen 11 jaar hier is geweest. En er stonden nog zat artiesten op mijn verlanglijstje om ze te mogen ontvangen voor de komende jaren, dus we kunnen vooruit. Maar nu kijken we hier samen terug naar een aantal van die artiesten die hier te gast zijn geweest. Stad,
Met een vliegmachine, gewoon op het land van vastelovend. Stopt, met een vliegmachine, draai je er aan een stuk en elke loopvink. Kindje lekker opzet, hebben het plezier. Het is altijd gezellig, dat heb je keer op keer. Stopt, met een vliegmachine, gewoon op het land van vastelovend. Stopt, met een vliegmachine, draai je er aan een stuk en elke loopvink. Hoi vastelovend, een wekker wordt ingepakt. Trek aan de dag, dan was ze niet te neemt. Nemen de wijte en is het dan doorgezakt. Duzelden die vastelovensleed. Hey hallo vrienden en morgen dat keert op keer. Loden jou dan even wat. Griet je de training te kraan met het weterke. Draait zich niet een verein. Kaks, wie draai je door en door. Als in de morgen doorgedraaid. We zingen oren door. Met ons gaan urken, blijkigheid. Zo draait de voren was heer. Dat draait de bovenin vergeven. En alle sterren die dansen van plezier. La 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 la. Zolang de klok hier nog gloeit en de drank rijkelijk vloeit, ja, zolang sterft het feestje niet uit. Zolang bij ons hier de lichtjes nog brennen, zolang verwijten dat het nog gaat doen. Zolang de klok hier nog gloeit en de drank rijkelijk vloeit, ja, zolang sterft het feestje niet uit. Zolang bij ons hier de lichtjes nog brennen, zolang verwijten dat het nog gaat doen. Zolang de klok hier nog gloeit en de drank rijkelijk vloeit, ja, zolang sterft het feestje niet uit. Ja, zolang sterft het feestje niet uit. Ja, zolang sterft het feestje niet uit. De Gansenstraat is een museum in de open lucht. Meer niks opnemers hult zich nog geduik. Volgend jaar komt de heet terug. Laat gaan, laat het gebeuren. Geniet van wat het leven brengt. Laat los, het open deuren. Vier wat een dag voor dich bedient. Lukt in schema in de soepad Duitserdam. Maak er gewoon confetti van. Het is vastelovend, laat gaan. Beleef spontaan dit schoen bestaan. In dat café, daar voel ik me toes. Met al mijn vrienden erbij. Wil nog niet naar huis. Kom hé, levensschat, kom hé. We gaan naar dat café. Kom hé, levensschat, kom hé. En merk pak ik vrij. Ja la la. En ik zing hey, yeah, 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 yeah. We gaan naar dat café. Bestichte mensen, de gistelsweide, wie ook uw wagen even draaide. Bestichte mensen, de schoen verkleiden, de gingste ganzen oven los. Ik hij dich hier op straat niet zo herkend. Krutje, ik zie dich best dezelfde van. Bestichte mens, nee, bestichte prins, nee. Den alleen maar bleren kost. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Het blijft gewoon om ooit beeldje terug te kijken en geluid mij dat het heel lastig was om keuzes te maken. Want ik zie nog ontzettend veel willen laten kijken, maar goed, je gaat zo meteen nog het een en ander zien. Eerst tijd voor de volgende gast. Immers stiekem meer voor de vastelovend heeft betekend dat heel veel mensen misschien zullen weten. Juist, wie mij in de vastelovend man en herdenieren mogen gerust zeggen. Herman Driessen, welkom.
in de uitzending. Dank u wel. Ik benoem het al, gaat stiekem buurlijk wat voor de vastelovens al gedaan, maar veel dingen ook die mensen niet zien. Ja, dat klopt. Met Oudvorst Ton hebben we een burgerinitiatief genomen eigenlijk om toch de vastelovens die het nou mogelijk heeft na de coronatijd, om toch weer wat dingen op te starten eigenlijk, zeg maar, en mensen weer warm te krijgen. Ja. Nou, hartstikke goed, sowieso dat dat gebeurt. 11 jaar doorgaan weer. Dat is ook niet niks. Vind jij, of denk jij, misschien moet ik het ook zo zeggen, dat dit programma inmiddels een begrip is geworden hier in de regio? Ja, maar er mag meer bekendheid aangegeven worden, want je zou een binding kunnen vormen tussen heel veel vastelovensverenigingen, maar ook caféhouders, winkeliers, noem maar op. Als je meer uitzending zou hebben, dan zou je ook meer uit kunnen dragen natuurlijk. En dat zou voor ons allemaal goed zijn, zeg maar. Ja, en dan zie je dat vurig in de vorm van beginnen vanaf de 11e van de 11e, of wie denkt er dan over? Ja, maar dat zou ook al de vuur kunnen zijn, zeg maar. Dus dat je ook wagenbouwers, de optocht mensen zal hem zeggen, dus dat die ook al in beeld komen, want die komen toch al zo weinig eigenlijk voor het voetlicht, zeg maar. Want ja, dat ze in Loerse bezig zijn, ja, dat zie je niet, maar dat moet wel gewaardeerd worden, vind ik. En ook gezien worden. Ja, dus eigenlijk meer verdeeld over het jaar, zie je dan zien dat er wat meer gebeurt, precies. zeg maar. Ja, precies. Ja. Oké. Ja, dat is een hele goeie om over na te gaan denken. Wat ik met Ton van der Hurk heb gedaan, de oud-vorst en inmiddels ook grootvorst van de vastelovensvereniging de Pinmakers, is dat ik een aantal vastelovenstellingen heb voorgelegd. Ja, en Herman, je kunt natuurlijk rooien, ook voor u heb ik er een aantal uitgezocht. 5 stuks in precies te zin. Ook dit is. En voor u gaat het eigenlijk hetzelfde als voor Ton. Ik leg er de stellingen voor en jij mocht alleen maar antwoorden met ja of nee. En ik snap dat dat pittig is, want er zitten stellingen bij dat je gelijk een antwoord moet geven, ook waarom. Maar laat me eerst die 5 stellingen aan ik stellen, dat je ja en nee zegt. Of ja of nee, zo moet ik dat zeggen. Dan mocht je er een kiezen. Goed dat ik me kan beheersen. Ja, ik hoop het ook. Ik probeer het te houden, maar het gaat vast goed komen. Dan mogen ze er een uitkiezen, hoe dat we wat dieper op kunnen ingaan. Als er tijd over is, dan pakken we er misschien nog 1 of 2 bij, want ik wil er ook nog een uitkiezen. Ja. Laten we gelijk starten met de eerste. Vind je dat optochtdeelnemers, bonte oefenartiesten en ange vrijwilligers beter gewaardeerd moeten worden? Ik denk dat je het antwoord al een beetje weet. Ja. Goed. Zeker omdat je net ook wel al wat over hebt gezegd. De tweede. De optocht moet weer langs het zeekoers trekken. Heel zeker. Ja. Oh, sorry. Nou, ik zal niet te streng voor zijn. Het is vastelovend, hè. Humor is belangrijk tijdens de vastelovendag. Ja. De vierde. Vastelovend moet meer op een straat komen. Ja. De laatste. In de vasteloventijd moet er meer gedaan worden met het dialect. Ja. Het schoon is dat jij veel meer een ja hebt gegeven dan nee ten opzichte van Ton. Want Ton had een paar keer eigenlijk meer nee dan ja, dus dat is eigenlijk wel heel erg schoon. Welke van de 5, Herman, zou je willen bespreken? Nou, ik vind, we zijn de humor een beetje kwijtgeraakt. Ja, dus daar zou ik even wel op door willen gaan, ja. Gewoon even ook wat beetje scrollen. Waarom is het zo belangrijk? Omdat vastelovend in wezen een aantal dagen of een aantal weken of nog langer zelfs het gevoel geeft van dat je rijgen mocht zien en dat je weer mocht lachen en samen kunt werken, dat je plezier hebt en hetgeen van wat je doet. Want ja, de harde werkelijkheid is nog niet al te florissant natuurlijk. Ik bedoel, daar werd je niet blij van. En als je toch humor hebt met de vastelovend, zal ik maar zeggen, dan geeft dat toch een heel andere sfeer. Ja. En doordat je de sfeer verbetert, komen de mensen ook weer tot elkaar, zeg maar. Dus die mensen die echt vastelovend willen vieren, die komen ook. En die zijn er ook toe bereid, zeg maar, om het beste van elkaar weer te zien en weer te lachen en te horen met elkaar. Ja, maar je geeft ook wel heel duidelijk aan van, met die vastelovendagen, van in ieder geval in die vastelovend werken. Dus eigenlijk zien we boete die periode, zien we eigenlijk meerdere gezichten dan, denk ik, van mensen. Nou,
verweer heel erg beïnvloed natuurlijk door allerlei toestanden die op vandaag in de wereld gaande zijn, zeg maar. En die invloeden die werken op ons door. We kunnen dat wel ontkennen, maar dat is dus niet zo. Want iedereen wordt er van doordrongen, zal ik maar zeggen. Elke dag heb je nood, moet je niet blijer van weer, zeg maar. Nee. En het is denk ik belangrijk om te kunnen blijven schakelen naar ontspanning met die dagen. En ja, de rest van het jaar moeten we het ermee doen, zeg maar. En staat er volop spanning op. En kunnen mensen bijvoorbeeld ook moeilijk rondkomen en noem maar op, allemaal dat zaken. Maar vastenavond is echt, tenminste voor mij altijd, hoe mag dat zeggen, een uitlaatklep, een positiviteit, die dat ik door het jaar heen een stuk minder ervaren. Ja. Want er is natuurlijk wel humor in de vorm van bonte ovens, een buurt, ook even wat in de optocht. Ja. Maar is er dan een bepaald element voor uw gevoel, zeg maar, ergens in de vastelovend, hoe dat nou de humor eigenlijk het meeste ontbreekt? Het is een algemeen iets eigenlijk, zeg maar, want humor zou benaderd moeten worden door iedereen. Want dat kan terugkomen in recreaties, in de optocht, zeg maar. Met groepen, eindlingen, wagenbouwers. Maar in de cafés moeten ook kroegbazen ervan doordrongen zijn dat ze ook humor met opbrengen. Want anders zie je alleen nog maar aan het consumeren, dan zie je alleen nog maar aan het drinken, zeg maar. En als dat mensen geen humor hebben of niet met elkaar kunnen horen en je creëert geen sfeer, en er is geen humor, dan is er ook niks te lachen. Er moet een aanleiding zijn om te lachen. Ik heb altijd wat geks bij me. En dat geeft altijd aanleiding tot kaal. Ja, maar dat is denk ik ook wel goed. Want als je sommige mensen hoort zeggen van goh, voor mij is vastelovend lekker wat gewoon drinken met kameraden en een kroeg. Ja. Dan denk ik dat er nog een paar elementen bij missen. Absoluut, maar het heeft ook te maken met dat heel veel mensen stonden op vandaag, min of meer nooit gedwongen. Die hebben bijvoorbeeld een eigen zaak of hebben andere kwaliteiten als bestuurders die hebben, zeg maar. Maar die talenten, of dat je nou tekent of toneel speelt of dans of zingt of bij kapellen speelt of wat dan ook. Ze komen gewoon te weinig aan de orde. Ja. En als je dat met z'n allen op kunt krikken, zeg maar, onder een algemene regie, dus dat ook iedereen zich door aan conformeert, zeg maar, dan ga je een heel ander verhaal krijgen. En dan kun je datgene wat dat dagelijks nu aan de orde is, dat kun je dan ook uitsluiten. Want dan creëer je eigenlijk een soort van fantasiewereld of een droomwereld, want je verkleed je en je sminkt je. En ja, dan gaat alles anders. Maar je moet je aanzet, daar moet je wel bewust van zijn. Ja. Nou, verhangers humor natuurlijk wel enorm, maar dat moet ook kennen, denk ik. Ja, maar humor is eigenlijk, ik vind dat humor algemeen is. Of dat je nu in Engeland Engels humor of wat grover humor hebt, dus dat maakt eigenlijk niks uit. Het gaat erom van dat je aan elkaar op een ontspannen manier bejegent, zal ik maar zeggen. En het maakt niet uit wat voor vorm. Ja. Alleen, ja, met vastelovend zijn er uiteraard wel spelregels, maar dan zeg ik ook, heb ik ook altijd tegen optochtdeelnemers gezegd, als je meent dat je schoen bakken moet vertellen of je moet iets maken wat net op het randje is, besef dan wel wat je aan het doen zit, want je kunt je ook hard vallen natuurlijk. Ja, nee, en zeker, dat is. En ja goed, ik denk dat we toch wel over eens zijn, humor moet je altijd met een kurken zo nemen. Of hij nu nog een bonte oven schoot of dat is altijd, alles met een knipoog. Absoluut. Dat is het belangrijkste. Ik heb altijd gezegd, en dat blijf ik zeggen, als je de humor er zo dik bovenop ligt, dat nemersangst er wat van kan maken, dan zit je altijd goed. Dan zit je goed, ja. Dan zit je altijd zeker. Goed. Ja, nou, heel duidelijk. Ik moet eerst de stelling nog erbij pakken met van, vind je dat optochtdeelnemers, bonte oventje, artiesten en andere vrijwilligers meer gewaardeerd moeten worden? Maar je had je eigenlijk al wat over gezegd. Want dat vind je dat moet gebeuren. Ja. Ik denk in het algemeen ook dat moet gebeuren. Los dan even naar de andere pakken, want dat vind ik wel ook heel belangrijk. Want daar maak ik me ook best wel zorgen. Het dialect, daar moet toch ook echt meer mee gebeuren?
Je kunt met heel veel, ik heb zelf een achtergrond van ontwerpen en dergelijke, zeg maar. Dus ik weet dat met kleur en met vormgeving en zo van alles kan, zeg maar. Maar je kunt ook allerlei dingen kun je spuren, zou ik maar zeggen, met tekst. En ik zou het persoonlijk heel schoon vinden als dat we vanaf december, januari tot aan vastenavond alles in het wiers gaan doen, ja. En degene die... Maar alles, dan bedoel je ook echt in de vorm met van reclame in de stad of de gemeenteborden die we hebben. Ja. Dat er alles ook in een plat op staat. Ja, als je een overkoepelende regie hebt, die kan dat regelen. En als je alle winkeliers op een link krijgt en alle caféhouders op een link krijgt om dat ook door te voeren, dan ga je dus die sfeer creëren die dat je nodig hebt. Ja. Want dan gooi je eigenlijk een plaatselijk dialect, gooi je ook, en het is vooral lachen met de mensen dus die niet verweerd zijn, maar toch met willen doen. Ja, dat is lachen, dat is geen uitlachen, maar dat is wel lachen om de poging die dat ze toch doen. Want die moet je waarderen. En een belangrijk element, vind ik in ieder geval persoonlijk in de groeptijd met me inzet, is dat er misschien op scholen toch ook wat meer mee mogen doen worden. Ja, want dan begin je het. Klopt. Tegenwoordig zijn er heel veel projecten op scholen, zeg maar, over allerlei onderwerpen. En ik wil niet zeggen dat die minder belangrijker zijn als humor of zo. Maar ik vind wel dat, ik ben geen pedagoog of zo, ik bedoel, dat houdt me even te goede. Maar als je Wichter in een criminele sfeer brengt, of je brengt mensen in een vastenavondstemming, ik denk wel dat ze er wat van met krijgen. Ja. En vooral is dat ze in die tijd ook nog eens een keer de talenten die dat ze eventueel hebben, door meisjes die kunnen zingen, die kunnen dansen, jongens die kunnen tekenen, die technisch wat vaardiger zijn. Als je dat op school wat zou stimuleren, dan zouden we ook op een bouwplaatsen, wie dat ik in het verleden al gezien heb bij die jongens en meisjes in Brabant, zeg maar, daar gebeurt dat al. Ja. Dus dat Wichter is gewoon met doen. En dus dat je eigenlijk al heel vroeg geaccepteerd werd. Ja, en goed, en veel Wichter, maar ik maak het ook dek met hier in de uitzendingen dat er geen jeugdprins of een jeugdprinses op stond die gewoon geen plat kallen. Ja. Dat is natuurlijk ook gewoon belangrijk. Dus nee, de Nederlandse taal, Duits, Engels, moet denk ik ook dialect gewoon zeker ingebracht formeren. Ik bedoel dat inderdaad niet als een soort van chauvinisme of zo. Nee, het moet lekker gewoon. Het moet ongerein zijn en het moet soepeltjes gewoon, het moet niet geforceerd gewoon. En als je Hollands, Nederlands en weet ik wat vertalen nog bij gaat krijgen, dan krijgen we gewoon geen lekkere mix, zeg maar. Nee. Oké, dus daar is zeker nog wat werk aan de winkel. Ja. Herman, dankjewel dat je bij deze speciale uitzending aanwezig moet zijn. Ja, ook bedankt. We gaan nog even terugkijken naar wat schoon beeldje. Hartstikke goed. Goed, dankjewel. Dankjewel. Ja. Wie ik er straks al tegen zag, is er gewoon weer een platform voor activiteiten in de regio. Ik heb er straks al laten kijken wie Saskia in de vastelovensagenda dat soort activiteiten die aanprijzen. Maar ook in de live shows was er altijd volop aandacht voor de diverse activiteiten. Ja, allereerst Rob, bedankt voor de uitnodiging om even langs te komen in de show. Geen onderrekening volgens. Ja, dank je. Zin hem weer komen. Nou, het is zo, wat betreft die Alaafvaltocht, ik zocht dat idee in Deurne. En ik dacht, ja, dat kan eigenlijk in Weert gewoon ook. Het afhalen, dat mag, dat weten we. Nou, dat hebben we onder de aandacht gebracht bij de 8 inmiddels deelnemende locaties. En die vonden dat een leuk idee om dat op te pakken. Dus toen heb ik gezegd, nou, dit is het idee wat ze daar doen. Toen is het eigenlijk gaan lopen. Dus die zaken die hebben zich ervoor ingezet om dat te promoten. En die zijn dan nu dat we hier zitten, zijn hun ermee bezig. Ja. En het loopt geweldig. Nou, de Lambiek is opgericht in 1979 en eigenlijk met als doel om de stomstreek, de stomstreek in Weert, om die bekend te maken. Dit jaar hebben we inmiddels alweer de 38e Lambiek-avond. En op deze avond maken we eigenlijk de gouden, zilveren en bronzen Lambiek bekend. En je kunt het zien als de stomste streek 1, 2 en 3 wat er afgelopen jaar in Weert gebeurd is. Ja, er is natuurlijk vrij normaal dat mensen wat indenen. Ze zeggen met van, hey, dit is er gebeurd bij dit, daar kun je dan wat met. Maar zie je als organisatie, zien je zelf ook zoiets van, dit moeten we erbij pakken?
Jazeker. En tegenwoordig met social media is dat alleen maar makkelijker. Dus we zien af en toe ook wat voorbij komen op Facebook of ergens anders of we huren wat. En dan werd het altijd genoteerd en meegenomen. Kar van Stal. Wat is het precies en wie is hier op het idee gekomen? Nou, Kar van Stal, dat gaat worden het Zuid-Nederlands kampioenschap voor carnavalswagens. Dus voor heel Brabant en Limburg gaan wij de wagens uitnodigen om een poging te gaan wagen om Zuid-Nederlands kampioen te gaan worden. Ja, en wie is hier op dat idee gekomen om dit te gaan doen? Nou, we hebben zelf jarenlang in zomer en eind, want daar gaat het gebeuren, in het verenigingsleven gezeten. Ook alle twee fervent wagenbouwers geweest altijd. En op een gegeven moment krijg je toch een gevoel van, nou, optocht is zoiets moois. Maar als je ook van carnaval houdt en je wilt ook een pintje gaan drinken, dan gaat dat nooit lukken om al die mooie optochten te gaan zien. Want dan kom je er niet aan toe om in je dorp lekker, zoals ze hier heet, vastenavond te gaan vieren. Ja. Dus we hebben bedacht om één unieke optocht te gaan organiseren. Waarin we alle wagens uit de regio bij elkaar brengen. Zodat optochtliefhebbers kunnen komen kijken naar al het moois uit de regio. Ja, het Vies en Verkstal voor de tweede keer. Vorig jaar was voor de eerste keer een andere opzet. En het was zo'n daverend succes dat we gemeend hebben dat dit jaar zeker door te zetten. Ja, want wat is eigenlijk de achterliggende gedachte geweest dat je zag met van nou, dit evenement moeten we gaan organiseren? Nou, weet je wat, we hebben op vastenavond zaterdag gaan we al sinds jaren en dag een viesprogramma stond. En we merkten dat er op een gegeven moment behoefte was aan een andere opzet. En vorig jaar hebben we de stoute school aangetrokken en gemeend. Wij gaan investeren, we gaan het op een andere manier doen. We gaan een avond organiseren, zonder entree, gratis entree, met topartiesten. En we hebben vorig jaar gemerkt dat dat zeker aansluit. De buurt was volle bak. We hebben genoten, de mensen hebben genoten en we hebben gemeend dat het een heel schoon avond was. Dus vandaar dat je overal in ons gezetje en in onze aankondiging ziet dat we ook dit jaar Vies in de Verkstal op het programma bestaan. Dat kerstkappen, wie is dat nou ontstaan? Ja, Hoeft geen ruzie met elkaar te maken met het gaat iets minder lang met dan ik, dus ja, misschien kan ik daar beter wat over vertellen. Het kerstkappen dat is ontstaan in 1999. En dat was eigenlijk door vroeger de Kapel en Hongerdisken 1 en Double X. Die besloten een feestje te organiseren. En de ooit traditie, het kerstkappen weer nou leven in te blazen. Dat is toen het iets gestart bij de Knip. Die hebben dat gedaan tot 2007 ongeveer. Er kwamen allerlei thema's voorbij. Dat was zo'n gekkenhoes. Je moest dus een kist meenemen. Op een gegeven moment kwamen er doodskisten voorbij. Er kwamen diepvrieskisten voorbij. Want ja, alles wat dat een kist was, dat mochten mij naar binnen nemen. Was er zo gek niet bedenken? Ik had het zo gek niet bedenken. Op een gegeven moment hadden ze een kistenmeter gemaakt. En dat was 30 bij 30 centimeter. Alleen ja, dat was dan een breedje en de lengte, maar de lengte niet. Dus dat kwam ze aan met kisten van 2 meter lang en zo. Dus dat was heel erg leuk. In 2007 heeft Klein Nuchter net overgenomen. En we doen nu de afgelopen jaren de organisatie. Ja, wat kun je nou bekijken om dat allemaal te organiseren? Ja, van alles. Dat begint je natuurlijk al met een zaal. Hoe dat genoeg mensen in kennen. We hebben heel veel vrijwilligers die vanuit de Kapel Klein Nuchter meehelpen. De zaal moet versierd worden. Mensen moeten de juiste taken krijgen. Er moet opgeruimd worden. Dus er komt van alles bij kijken. Ja, vooral het opruimen dingen na afloop. Ja. Vooral dat, ja. Heb je over deze jubileumeditie ook iets speciaals in petto? Ja, Eline? Nou ja, de band, denk ik. De badmutsen, die zijn er al een aantal jaren bij. Maar die kunnen een super feestje bouwen. Dus daar hebben we ook voor het 2x11 jubileum weer voor gekozen. Dan even komen ook Adam Frans en Moere Patazi. En we hebben gewoon de lokale Nijweerter artiesten die ook door een podium krijgen. De Gonverweer is niet alleen het programma dat verenigingen een podium geeft voor activiteiten of in gesprek met hoegeheden of met artiesten. Nee, eigenlijk alles wat men met de vastelovend te maken heeft, dat komt hij voorbij. Tijd voor een overzicht van een paar van die schoene gesprekken. Dat moet terug als voorzitter toch ook enorm chic zijn. Dat je met een grote, leuke, nieuwe groep de vastelovend gaat. Ja, zeker. Ik bedoel, als ik van mezelf moet spreken, dat je weet op een gegeven moment dat je vorst werd. Maar als zij dan ronde Megeer kijkt bij de vereniging ronde Megeer. En in tegelijkertijd krijgen ze daar andere mensen ook de no-functie van vorst. Is het geweldig dat je gezamenlijk in dat jaar in die functie stapt. Hetzelfde als hij bijvoorbeeld prins of Sierlier of Landrier of weet ik wat zit. Je hoort je ook een binding altijd met diegene die in dat jaar
dat horen wat hij zelf ook ziet geweest. Ja, dan sta je dan weer net wat dichterbij natuurlijk ook. Ja, precies. Ja, plus ik vind het wel heel belangrijk. Kijk, we zijn wel een heel nieuwe generatie. Alleen, we moeten als nieuwe generatie maar toch anders gaan denken. Hè. Ik wil zeggen, succes uit het verleden, die bieden geen garantie voor de toekomst. Dat zien we wel. Ja, de tijden veranderen continu ja, ook. Juist, dus je moet ook uit een ander veetje gaan tappen. En de korte linie die er nou zijn, hè, dus met de nieuwe vorsten, ik denk dat in het verleden was er wat angst. Maar dat komt je ook doordat de social media en zo allemaal maakt het ook die korte linie. Dus ik denk dat we ook echt angst moeten gaan denken om naar elkaars partijen af te snuiken, om het zo te zeggen. Maar elkaar te versterken. Ja, juist. Dat denk ik wel. En dat is nu eigenlijk uiterst geschikt om dat met die nieuwe generatie te gaan doen. Ja. Denk ik. Je weet natuurlijk precies hoe dat je her moet, wie het allemaal in zijn werk gaat. Maar waar is dat Dennis nou eens een keer niet erbij? Stel hij is ziek of hij moet op een andere regen verstek laten gaan. Ja, en dat is de taak van de kanselier. Dan kon ik onze vorst vervangen. Dan pak ik zijn taken over met onderscheidingen uitdelen. De verenigingen toespreken hoe hij gaan op recepties. En zo wat. Ik ben eigenlijk de rechterhand van de vorst. Ja, dus eigenlijk alle taken die hij dan doet, die neemt je eigenlijk dan op dat moment rechtstreeks over als hij er niet is. Dat is de bedoeling, ja. Ja, en als dat Dennis er nou wel is, wat zijn dan, want je sloot natuurlijk wel ook neven, maar heb je dan ook specifieke taken? Nee, onze vorst zit, John, we gaan alles samen doen. Dus er ligt me in van, ik ga nu de jongens geven of dat woordje kan ik zeggen. We houden heel de week contact met elkaar. En tot nu toe ben ik heel gerust dat ik dat moet doen. Ja, dus je ziet eigenlijk ook gewoon een heel schoon aanvulling van elkaar. Ja, dan is het zo, of ik heb je afzeer, of we bellen elkaar. Maar we hebben wekelijks dat we elkaar zien, ja. Opbuurtredner Wil Knapen. Wil, fijn dat je er zit. Laten we even bij het begin beginnen. Wie zie je ooit op het idee gekomen om te zeggen van nou, ik ga buiten? Nou, dat is me eigenlijk aangekald. Ik voor 15 jaar. En toen komt je voorzitter van de buurtvereniging, die komt bij ons en dus we hebben geen geld voor een buurtreden, maar dat kun je ook. Die gaf me 3 moperbukjes van Max Tailleur en er zit een zoekje wordt bijeen voor een bepaald type en dat breng je. En dan doe je dat op buurtfeest, want wij altijd half vasten was er in Neebeert op straat was dan het buurtfeest. Ik was 15 jaar, dat weet ik ook heel zeker, want je mocht van 16 jaar af naar een buurtfeest. Dus ik ging mijn buurt door, dat moest ik naar huis. Dat is het begin geweest van de buurt. En zo is dat eigenlijk misschien wel 4, 6 jaar achterin gegaan. Ja, je hebt natuurlijk wel heel veel lol daar, want dan doe je dat natuurlijk absoluut, niet. Absoluut. Ik vond dat prachtig om te doen. Ook van tevoren, wie maak je in het tekst? En ik zeg dat dikker, als hij op een gegeven moment aan het schrijven zit, in het begin laag je dat met, maar als hij hem 10, 20 keer gelezen hebt, dan vind je zelfs dat nog niet meer leuk. Maar ik ben wel heel benieuwd wie dat het vooral toen ging. Wie komen ze toen op er verhaal en aan de grappen? Nou, je moet ook kijken, de humor is ook door de tijd veranderd. Ja. Toen had je echte volkstypes. Dan speel je een beroep of een sport, dat deed je. En nu maken ze het heel breed. Want dat is natuurlijk een stukje makkelijker. Kijk, als ik een buurt maak over een voetballer of ik gewoon verhoezen, ja, dat is veel breder, dat is veel meer mogelijk. Of ik gewoon op vakantie of noem maar op, dan is de buurt veel breder. Dus de invalshoeken zijn veel groter. Maar als je in een beroep, ja, dan heb je toch de rode draad en dan moet je toch aan blijven hangen. Ja, nadat Duncan Lawrence het Songfestival naar ons land heeft gehaald, besloten de dames van VV Geinepongel bij ons in ons eigen stadje Weert het eerste Weerter Songfestival te gaan organiseren. Ik heb Renate en Karen bij me gestaan. We moeten misschien eerst even terug naar vorig jaar, want toen had je de eerste vrouwelijke... Eerste Weerter Prinsesverkiezingen gehad. Ja. Wie kon je toch iedere keer op dat soort ideeën? Brainstormen. Brainstormen? Ja, brainstormen en kijken wat leuk is om te gaan doen. En om mensen naar je toe te trekken, een leuke avond te organiseren, groot feest. Ja, want kun je eens uitnemen wie dat dan zeg maar nou dit idee ontstaan is om echt dat Songfestival te gaan organiseren? Nou, vorig jaar kwam echt van de burgemeester en Vanida Kadra af. Hè? Die geopperd in de raad dat er maar eens een eerste Weerter Prinses moest komen. En daar hebben wij op ingespeeld. En dit jaar was natuurlijk de winnaar Duncan Lawrence. En dat was voor ons een inkopper om het eerste Weerter Songfestival te gaan organiseren. En vandoor. Ja, kun je eens vertellen wie dat zo'n dag eruit gaat zien en wie dat allemaal in zijn werk heeft? Want dat vindt volgende week plaats. Ja. Nou, wij hopen op heel veel aanmeldingen. We hebben er al een aantal. Maar ik zag net de Broedsbrothers, die zijn ook
Van harte welkom om bij ons op te treden en mee te doen aan het Songfestival. Het gaat lopen. Iedereen is enthousiast. Ja, en dat mag dan, het mogen dus echt iets nieuws zijn. Het mogen een bestond liedje zijn. Dat maakt eigenlijk allemaal niks uit. Nee, het mogen inderdaad alles zijn. Het mogen in het Nederlands zijn. Het mogen in het Wiert zijn. Het mogen in het Chinees zijn. Het maakt niet uit. Het mag playback. Het mag ook zelfs playback. Iedereen mag meedoen. En we maken er weer een hele gezellige orange van, denk ik. 11 jaar Dogonverweer. Nou, ik kan je vertellen dat ik daar echt enorm groot ben, wat dat hij allemaal is neergezet. En gaat samen met mij in deze uitzending daarop terug kunnen kijken. Maar waar ik nog heel even de aandacht voor wil hebben, dat is het volgende. Want in 11 jaar Dogonverweer hebben er behoorlijk veel mensen metgewerkt aan dit programma. Allemaal mensen die op verschillende manieren met hebben gewerkt, die ervoor gezorgd hebben dat het succes is wat dat het nou is. Veel mensen zijn er inmiddels ook niet meer bij, maar ik wil toch even van de gelegenheid gebruik maken om al deze mensen heel even te bedanken. Want ik ben misschien wel het gezicht van Dogonverweer en natuurlijk verantwoordelijk voor het hele totale plaatje. Maar zonder die mensen, en ik ben echt blij en dankbaar dat die me in al die jaren geholpen hebben, had ik het niet kunnen doen. Dus een dikke merci aan Cor Kupersaliger, Ton Doenze, Joost Molenaars, Bart van der Boom, Erik van Moorsel, Martijn van Eyck, David Limpes, Patrick Koumans, Dion Huibers, Marcel Mutsaars, Jeroen Wekers, Jessica Kamp, Jeremy Kombrink, Saskia Meulen, Koen Dieriks, Bianca Jansen, Edward van Doren, Ferry Waals, Lars van der Werf, Jurian Moene en Jeroen Heideman. Nou, zo sta je huurt een hele mond vol, een hele rits aan namen die je voorbij huurt komen, maar nogmaals nog allemaal een dikke merci. En daarmee is de aftrap gegeven voor het 11e seizoen van vastelovend programma Dogonverweer. We zijn er weer aan begonnen. En morgen, zondag 8 januari, dan start je de eerste live show van het 11e seizoen. Vanaf 12 uur natuurlijk te zien op dit televisiekanaal. De studio wordt je zo meteen omgebouwd. Dus ik zeg voor vanavond bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen. Vastelovend samen.